Hallo, ik ben Noor Fiets en mijn favoriete discipline is de zevenkamp. De vijfkamp begint met de 60 meter hoorde. Norvits loopt links in uw beeld en start goed. Ja, ik had nooit echt een favoriete discipline, denk ik. En ik denk ook niet dat ik echt uitblonk in één discipline. Dus zo ben ik denk ik in de meerkamp gerold. Norvits valt 1,80 meter aan en ook dat lukt. Wat een fantastische competitie is ze bezig. Mijn favoriete hoogtepunt zijn er eigenlijk twee. Enerzijds de Olympische Spelen in Tokio, omdat dat echt heel onverwachts was dat ik een vierde plaats heb bemachtigd. Het ene record na het andere ook. Dat was echt een super meerkamp. En dan anderzijds toen ik wereldkampioen indoor werd, omdat dat toch ook wel heel speciaal was en omdat ik nooit had gedacht dat ik ooit een wereldkampioen ging worden. Glunderend en genietend, studenten Norvits. Zorgt voor een Belgisch hoogtepunt, een eerste Belgisch hoogtepunt. De Spelen in Peking, dat herinner ik me echt nog wel. Waar zowel de aflossingsploeg en Tia het heel erg goed deden. Moment van de waarheid. Een van de hoogtepunten voor de Belgische atletiek. Olympische finale voor de vier meisjes. De aflossing gaan we zeker ook op de club hebben gezien, op groot scherm. Ja, Lebout misschien zelfs ook, maar die beelden heb ik zeker wel nog eens terug bekeken. Ja, omdat dat toch wel een epische wedstrijd was ook. Bij deze allemaal heel erg bedankt en ik hoop dat jullie er ook van genoten hebben. Hè. Ik in elk geval wel. Dank u wel, Tia. Dank u wel aan alle Belgische. Ik denk dat na de Spelen in Peking, als ze terugkwamen met de vlieger op Zaventem, dat we met de club hen zijn gaan opwachten. En dan ja, samen met Kim en Elodie en de 4x100-ploeg met ons VAC-team mee op de foto zijn gegaan. Omdat Kim ook echt van mijn club was, was dat zo nog specialer, werd je er nog dichterbij. Dus dat maakte het wel nog leuker, omdat je die dan niet echt persoonlijk kende, maar toch wel echt al ontmoet had. We gaan kijken, baan 5. Kim Gevaert voor de laatste race uit haar carrière. Er hing zo een artikeltje van Kim Gevaert altijd boven mijn bed vroeger. Dus ja, ik was daar wel toen al zo mee bezig met de droom van ook op dat niveau te kunnen presteren ooit. Ik denk dat Kim een heel harde werkster was. Echt wel een goede mentaliteit had. En mooi, Kim Gevaert wint haar laatste race. Prachtig om die carrière af te sluiten. Toen ik terugkwam van het WK indoor, heb ik Kim ontmoet en ik zei haar, vroeger stond jij hier op de club en waren wij met alle kindjes zo van, oh, Kim Gevaert is hier. En nu is dat zo andersom, dat als ik op de club kom, dat de kindjes zo naar mij komen, oh, is dat Norvits? Ja, het is eigenlijk wel heel grappig om dat nu zo omgekeerd mee te maken. Daar is Kim Gevaert naast Bob Verbeek. En naast Jackie Mambo, haar man. En ook Ben Weitz daarachter. En Kim heeft me ook vorig jaar denk ik gezegd van oh Noor, ik ben zo'n fan van u. Wat ook wel grappig was, want ik zei van ja Kim, ik ben zo'n fan van u. Allee. Dus ja, het is wel fijn om haar zo nu te kennen dan en dat zo te kunnen delen. Naffy is hetgeen waar ik enorm naar opkijk naar haar, is dat ze het telkens weer kan doen, elk groot kampioenschap. Ook al heeft ze de grootste verwachtingen die op haar schouders liggen, telkens presteert ze goed en kan ze dat goud binnenslepen. Ja, ik denk gewoon de mindset van hoe omgaan met al die aandacht en al die verwachtingen, dat ik daar wel echt naar opkijk bij haar. Ze wil het publiek nog wat geven. 1,92, seizoensbeste. Wow, we gaan erover. Tik de land even aan. En ze is blij hoor. Hetgeen ik van Naffy echt wel zou willen overnemen, is haar capaciteit om de speer ver te gooien. Dat doet zij geweldig goed en dat is bij mij toch een heel moeilijk nummer. Ik denk in het algemeen dat ik de betere loopster ben, zij de betere werpster. Dus moesten we een mengeling kunnen maken, dat zou echt fantastisch zijn, denk ik. Zilver, Norvits, dat is te gek voor de woorden. Zien we haar zeggen. EK Indoor in Toren was dat, denk ik. Waar ik voor het eerst een medaille won op een groot toernooi. Herinner ik me heel goed dat ze enorm blij was ook voor mij. En haar knuffels of haar vlag was echt heel fijn dat ze zo meeleefde met mij en heel blij was voor mij.
de Memorial heb ik al twee keer als volwassen atleet of echt in het hoofdprogramma mogen staan. En dan ook een keer bij de jeugd mogen hoogspringen. De aflossing één of twee keer denk ik meegedaan. Maar dus twee keren in het hoofdprogramma. Noorvits, wat een ontdekking. Ik denk dat alle twee speciale ervaringen waren. Ja, het is toch speciaal om mee te doen met de wereldtop dan in individuele disciplines. De eerste keer was in de horde. En ik herinner mij de opwarming vooral, waar ik al huppelend aan het opwarmen was. En die andere vrouwen echt zo roepen en oeh, oeh. En ja, totaal anders als mij waren precies. Echt ja, van die sprintbommen. Was wel een grappige ervaring. Het was ook heel leuk eigenlijk. Want dat was denk ik de zomer na de Spelen. En bijvoorbeeld dat publiek ja, u wel echt apprecieerde. De wedstrijd zelf was denk ik niet meer supergoed. Maar dat was het einde van een lang seizoen. En dan vorig jaar was het verspringen. En daar kom ik denk ik net iets meer tot mijn recht wel. Tussen de specialisten. En ja, heb ik ook mijn seizoensbeste nog gesprongen. Ja, die aanmoedigingen en dat publiek op de Memorial, dat geeft echt heel veel adrenaline en echt een kick. En veel goesting om echt een goede sprong te doen. Ja, eigenlijk is dat echt het beste gevoel dat er is. Ik vind het heel fijn dat ik weer kan meedoen, want het is echt wel een heel leuke wedstrijd om het seizoen mee af te sluiten. Vaak ook de eerste wedstrijd terug naar een kampioenschap. En ja, dan voelt je zo nog eens ja, de appreciatie van het publiek. Het is echt heel fijn om je seizoen op die manier te eindigen. Op 8 september ga ik terug meedoen aan de Allianz Memorial van Damme in het verspringen. Ik kijk er heel erg naar uit en ik hoop jullie ook en dat jullie erbij kunnen zijn. En mij mee kunnen aanmoedigen naar nog een paar verre sprongen en een leuk einde van het seizoen.